Schelen. Vorig jaar hebben ze zo gepakt. Maar nu zien we weer bij de tweede. Is dat een Schelen weer? Is de Schelen weer? We zien Schustrijk met de kaag. De kaag. We hebben een bestrikt de kaag genomen. Ongelooflijk Schelen. Wat een happening. Dat moeten we ieder jaar gaan doen. Vorig jaar waren heel bezig met de eiliggen. We waren weer al aan het trainen. Voor een bestrikte kaart te doen. Echt. Afzien is het. Maar nee, voor onze jongens hè. Voor onze jongens is niks afzien hè. Die zien. Nee, vanavond in de eigen laag. Nee, vanavond in de eigen laag. Ja. Dit zijn echte offroaders hè. Werken weer. Ja, de hebben er maar 2, maar dit is echt werken weer. Die mannen die zien er op toperus. Waardoor op de kaart gewoon.